Hello, in our third video we're going to talk about the degrees of comparison. Degrees of comparison, you can translate that to de trappen van vergelijking. De trappen van vergelijking, dat is in het Nederlands zeggen van bijvoorbeeld meneer Bal, dat is een toffe leerkracht. We weten allemaal dat mevrouw Joris toffer is dan meneer Bal. En meneer Rijland is natuurlijk de tofste van de 3 leerkrachten Engels in het tweede jaar. Tof, toffer dan en de tofste. En eigenlijk doe je in het Engels exact hetzelfde. We gaan er eens even bekijken. Ik heb de PowerPoint naast mij openstaan. Ik stel voor dat jullie exact hetzelfde doen en dan gaan we dat eens samen bekijken. Dus ik zit hier bij de degrees of comparison. And the first rule are the short adjectives. Short adjectives, short one syllable. One syllable, a syllable, voor zij die het niet meer weten, is een lettergreep. Dus one syllable, cool, cooler than, and the coolest. Ik herhaal even wat ik daarnet zei. Mr. Ball is cool. Miss Joris is cooler than Mr. Ball. And of course, Mr. Ryland is the coolest of the 3 English teachers in the second year. Dat zijn de korte adjectieven. Ik kijk naar de volgende slide en daar staan de langere adjectieven, de longer adjectives. En longer adjectives, die hebben 2 lettergrepen of meer. Bijvoorbeeld, en dan moeten we even gaan kijken. Ik zie hier staan fantastic. Fantastic, Mr. Ball is fantastic. Miss Joris is more fantastic than Mr. Ball. And the most fantastic of the 3 English teachers in the second year is of course Mr. Ryland. Dus fantastic, more fantastic en the most fantastic. Heel belangrijk dat je die de er ook nog bij zet. Dan gaan we even verder kijken naar bijvoorbeeld enkele speciaalgevallen. Enkele speciaalgevallen good, bad, little en ook wel much and more. Good. Je zegt niet gooder and the goodest. Dat zeg je niet. Iedereen weet dat natuurlijk wel. Good wordt better, better than someone and the best. Who's the best? Well, we all know Mr. Ryland is the best. Bad. I'm bad. Miss Joris is worse than I am, but the worst of the English teachers is of course, yes indeed, Mr. Ryland. En dan moeten jullie daar ook enkele zaken op invullen. Op pagina 263 staat er daar wat algemene informatie om in te vullen. En we continue with the rules over there. You can see on page 263 the short word ending in an E, the silent E, nice, nicer. Dan moet je niet ER aan toevoegen, maar enkel nog maar een R. Short words ending in one vowel and one consonant, dan moet je die verdubbelen. Dat zijn dingen die eigenlijk al zouden moeten toch wel zeg maar een belletje doen rinkelen. Dat zijn dingen die we al gezien hebben bij de werkwoordstijden. Dat je daar ook bepaalde zaken moest verdubbelen. Dat je daar een E moet laten wegvallen wanneer je die niet uitsprak. Denk daar nog maar eens aan terug. En ook bijvoorbeeld de derde spellingsproblematiek is short words ending in a consonant plus y. Dan gaat de y veranderen naar een IE. Dus een I en een E, een I en een I. Healthy becomes healthier and the healthiest. In deze tijden zeker aan te raden. To be the healthiest of us all. Longer words, for example, expensive becomes more expensive and the most expensive. En daaronder staan er nog enkele uitzonderingen. Hè. The irregular forms good, better, the best, bad, worse, the worst. Many or much becomes more and the most. And little, less, the least. The least is met EA, IE geschreven. Denk daaraan dat je daarin niet vergist. Wanneer je dingen gaat vergelijken, dat doen we nu eenmaal bij de trappen van vergelijking, dan ga je daar ook woordjes aan moeten toevoegen. Bijvoorbeeld op pagina 263 zie je staan: to compare 2 people or things, we use the comparative. For example, mayonnaise isn't healthier than hummus. Healthier than, you say. Doe je net hetzelfde in het Nederlands. Gezonder dan iets. To compare one person or a thing to a group, we use superlative. Zijn ook termen trouwens die je in het Nederlands wel eens tegenkomt. Comparatief en superlatief. Nicole is not the healthiest person in the world. I am. Or Mr. Ryland is, or Miss Joris is. We are the healthiest 3 people in the world. Definitely. En dan heb je nog een aantal oefeningen te maken. And the solutions, the key to the exercises you can find on the slides. Good luck with that.